Dit is even een stoer stuk en ik weet, ik moet je een beetje overstemmen, dus dan moet je met de 19e eeuw, dat was jaar Eden. Door zelfs een hal naar nu. Dat is een rode hal. Ja, een jaar Eden hal zeker. Ja. Het is een jaar Eden. Ik hoor nu zelf een spanning van. Je hebt een groot voorbeeld. En dan was het een jaar. Hij kon zo beroekels goud sneuvel. Je mag dat wel. Hij streek hier, hij streek door, het was nog oors. Hij was sneller dan jaar 1, maar jaar 1, dat was maar voor de keurde tonen en ik kon nog gauw wiel rennen trouwens. Wiel rennen. Hij was altijd een recht punt. Maar deze Jan komt nou ook weer deze historie gewoon als Jan Bostens. Ja, hoe kom je erop? Deze jongen, hoe kom je er vanaf? Dit komt erop, over een vraag. Vele vrouwen in de stad, die hadden zeun. Hij was ontzettend sterk. Het was echt zo'n Hansson van Grunnegar. Met aaps en spoors gestoken en bijmerk. Ongeluk. En toen zat er van die scheuveltjes onder. Want er zat zoveel kracht in het onderwerp van die man. En vooroordeel, dat ze woonde door aan de Sledemellerstrode in de stad. Die was wel aan de graag Sledemellerstrode. Dat je bij het oude museum was, de Sledemellerstrode. Je woonde daar misschien goed. En de jong Jan was een slommel van 24 jaar. En hij kon werken als een man. Dat was altijd echt zo'n grunnegar. Geef me die snelle ring om maar in de vrede zijn er ook nog heel leuk. Echt zo'n scheuters, zo'n rikkers. Hij had er nou maar in de stoi bij, maar van die softe schoonmeesterhandjes van 10. En dat doet van Moosman. Hij was man. Hij had zwillen dan, we konden nog een rommel weer in de balken houden. Maar goed, het was wilde praat even. Ja, en hij kon scheuvelen. Jan kwam op buurtslag bij ons. Mijn moeder was al met prijn in appels bezig. En ik kwam erachter dat de mosterdpot leeg was. En zei: ja, mosterd is op. En mijn grunnige zullen met een stipje suiker zullen worden. Dat was net maken. Dus hij ging met moe duip, scheuvels onder. En hij zei tegen Boeken, achter hem aan uit: als er die appels kloor is, dan heb ik de mosterd al. Maar hoe ging hij? Hij ging een luik door Otto Heijns van de mosterdfabriek. Algemeen bekend in Muzzelknoop, had violen en lijk, sterrenschoon. Hij scheuvelde erin en moek aan de deur, als dan maar net op tovel, door Stonnel weer de pot mosterd om de stip te maken. Zo ver was het. En als ze dat in de witschot voorvleer hebben met eerappels, en die buiten grunzig is bij eerappelmeesten, vooral knoosters, bij ons thuis was het ook voor, als ik mijn pa voel, en ik aan tovel zat, en mijn pa die kwam van de tong naar ja, dat is zo'n grap. Dan keek ik me vooraan en mijn moeder zei: nou, zo'n toren. En dan kon ze die kwaltief. Henk, kies me ook zijn. Joppa, hees die meer appels. En die appels die stond daar boven op toren. En de bos was stip, was het niet. En ja, hij burste erover. Gaan scheuvelopen in de stad. Kon dat nou waar hij kon. Hij vloog erover. Het was gewoon weer een raket. Een vulkaan, die barstte dus. Maar overal woorden heen was iets deus. Zo snel ging het erover. En dan deed dat nou in de heulen overschot. En als ze de barrel volvleren, waren er nog veel krachts. Een kind met types die nooit door de sportschool gingen. Die ben gewoon van zichzelf zo als ze willen. En dan zei je tegen zijn boeken. Was zwart. Ik kon nog even een rondje start dan. En die wordt, dat is zo mooi, die gracht, als ze dicht werd. Dan keer dus je een keer gewoon naar meer. Die wordt wat weer droog poten erop. En dan huilen. Nou, die gracht ben geweldig. Mooi bomen. En dan moet je voorstellen. Op bij oom nou een kassé. En die boom zegt: dat was nou ja. Was in training, bling. Training. En hij deed een scheuvels erop. En begon te scheuvelen. En ik moet je ervoor doen, een detail. Het was hele mooie hond. Het was volle hond. Het was monschien weer. Hij nam een streek en nog een streek en kwam op gang. En erop, poren ging over. Over de heren poren, stuiporen, gracht en dan zie ik kijk, toen zag hij al die zon los op. Wat is dat? Een zware gedoonte. En hij gaf er nog een tax op en ging nog halen. En nog halen en hij streek halen. Maar hij moet hebben gaan aan de andere wijk. Dan kon hij dan weer naar de wijk. Dat lost het. Oh, hij bandiest het erover over het iets. Maar
Hou halen naar de scheuvel. Hou halen uit de zware kerelborsten ook. Ik had allemaal groepsbanaal. Daar bleef mijn avond zingen om de scheuvel. Dat was die abiet, hè? Hij vloog erover. Oh, halen en halen en halen. De erfdoorn recht over Bottenpoort. Maar die voegels heen. Zal het duvel geweest hebben, dat je nog zo dat me? Ik heb altijd helemaal wat, ja. Hoor, het is geen duvel. Nu, het was zijn eigen scharen. Door het tegenwoordig. Ja, dat is geen duvel.